Goed daaret op een wierd Malieveld staan van de morgens aan 60 leraren in Ljouwt kleren om naar Den Haag te gaan. Nou, ik sta met name Joert in Den Haag, omdat ik ben dan leerkracht in speciaal onderwijs. Maar er zijn naast mij een heel soort collega's, onderwijsassistenten, onderwijsondersteuners, verzorgingsassistenten. En die werk ik keihard in het onderwijs. En die worden in dit hele CAO-onderhaal eigenlijk een verhaal een beetje vergeten. In Friesland binnen Joert 60 squallen dicht vanwege de staking. Maar basisscholen De Spreng in Drachten net. Waarom hadden wij nou vanmorgen die hesjes aan? Omdat de rest van Nederland staakt. Wat denk je waar die mensen naartoe zijn? Dus de scholen die dicht zijn, waar zijn die naartoe? Utrecht. Nee, Den Haag. Den Haag. De squallen staakt op haar eigen wijze, maar begrijpt dat oorensquallen een orenkar maken hebben. Daar staan ik achter, want daarom hebben wij ook. Iedereen had gele hesjes, maar ja, ik ben dan... ik pakte toevallig de oranje. Heel toevallig. Nee, dus... nee, die hel je misschien wel de kastanjes uit het vuur wij voor ons. Maar wij vinden... Wij zijn helemaal met iedereen eens. Maar net weer dat de ouders weer opnieuw... die worden ermee pakt. Wij hebben, waarom hebben wij ervoor gekozen om te zeggen van... We zijn het er wel niet mee eens met wat er gebeurt. Maar we willen niet elke keer dat jullie ouders opgezadeld worden met... ja, nu gaat de school weer dicht.